De provincie is tevreden, het gaat goed met de Westerschelde-ferry. Maar toch heeft de directeur nog meer wensen. Dus er ligt behoorlijk wat werk voor ons om die toeristen en die meervoud van toeristen die hier naartoe komen, om die ook naar de ferry te lokken. En verder in het nieuws vandaag. Problemen met de energietoeslag. En voetballers winnen dankzij Oekraïners. Goedenavond. Nog meer dan nu het geval is, moet de Westerschelde-ferry een toeristische attractie worden. Dat is een van de wensen van de directeur. Toch is de provincie, van wie het fietsvoetveer is, nu al heel tevreden over de nieuwe koers. Voor veel toeristen is de Westerschelde-ferry een belevenis. Ja, heel erg leuk om mee te maken hoor. Ja, super. Ja, wat vond u het leukst? Gewoon dat je zo ver kan kijken en lekker dat windje om je haren. Anderhalf jaar is Wiljan Vloed nu directeur van de Westerschelde-ferry. Hij ziet veel mogelijkheden om meer passagiers te trekken, met name toeristen in de zomer. Eigenlijk moet je gewoon zeggen, we gaan een dagje Westerschelde doen. En dat betekent dat op de kade allerlei activiteiten dienen plaats te vinden. Nou, dat hebben we afgelopen zomer met een entertainmentprogramma gedaan. Een draaimolen, een glijbaan. Maar ook iemand op de boot laten sminken, ballonnen vouwen. En uiteindelijk hebben we gidsen aan de boord gehad die uitleg gaven over de verschillende... over het museum wat er te bezoeken is in Breskes. Maar ook het leven in de Westerschelde, in het water. Ook voor vaste gebruikers moet de boot aantrekkelijker worden. Met bijvoorbeeld extra afvaarten tijdens evenementen en uitgaansavonden. Ook is er inmiddels weer een koffieautomaat aan boord, die bij studenten en forensen in goede aarde valt. Dat is voor de ochtend is dat wel eens lekker, ja, een bakje koffie. Dus ja, ik vind het een goede toevoeging. Het provinciebestuur ziet weer een beetje licht aan het einde van de tunnel na moeilijke jaren. Uitval van de boot en dan weer niet op tijd kunnen varen. Allemaal dat soort dingen. Te weinig passagiers en ook te weinig PR, te weinig communicatie. Al die dingen zie ik nu juist verbeteren. Maar ook de mensen die er werken, je ziet een bevlogen team. Nou, daar ben ik gewoon blij mee. En dat heeft ook zijn effect, zijn uitstraling op de reiziger. Ik praat erover verder met collega Ariane Lafort. Ariane, er wordt nu echt geroepen, het gaat beter, maar zien we dat dan ook terug in de harde cijfers? Nou, een simpele rekensom van de provincie is dat om de ferry heen en weer te laten varen, dat 6 miljoen euro per jaar kost. Nou, aan passagiersinkomsten, dat levert zo'n 1,5 miljoen euro op. En dat betekent dat de provincie ieder jaar globaal zo'n 4,5 miljoen euro uit eigen zak moet bijpassen. Maar kijk nou naar afgelopen zomer, hè. Lekker weer, lang toeristenseizoen, veel meer toeristen. En dan zie je al dat de inkomsten meer dan 2 miljoen euro zijn. En dat betekent natuurlijk dat het gat voor de provincie dus ja, een stuk kleiner is. Ja, maar het blijft natuurlijk wel een verlies. Gaat die veerdienst nou ooit helemaal kostendekkend worden, denk je? Nee, dat kunnen we denk ik wel vergeten. Daar heeft Zeeland gewoon te weinig passagiers voor. Hoeveel toeristen er ook bij komen. Dat was trouwens ook al in de tijd dat vervoersmaatschappijen erop zaten. Dan was de afspraak dat ze de lijn alleen maar wilden exploiteren als de provincie ook financieel bijsprong. Nu doet de provincie het dus op eigen houtje. En dan zie je gewoon dat de provincie zegt van nou ja, luister. Kijk, als we alles doen wat de plannen die er nu liggen, ja, dan moet dat toch wel beter gaan. En wat natuurlijk ook nu een voordeel is dat de lijnen een stuk korter zijn. En dat er dus dat je sneller bij elkaar bent om initiatieven te bespreken om dat tekort nog verder terug te dringen. Ariane Lafort, dank je wel. Energiemaatschappij Delta schat dat 100 tot 150 zeeën hun energiecompensatie van 190 euro nog niet hebben gekregen, terwijl ze er wel degelijk recht op hebben. De problemen komen doordat in de administratie van Delta een bewijs van wonen op het adres ontbreekt. Afgelopen vrijdag meldde woningcorporatie Zeeuwland dat enkele huurders hun compensatie nog niet hebben. En nu schat Delta dat het een grotere groep is van 100 tot 150 huishoudens dus. Ze moeten een bewijs van wonen doorsturen naar Delta. En dat kan bijvoorbeeld een WOZ-beschikking zijn. 55 alleen maar werkt. De historische begraafplaatsen in Loperskapelle en in Breidorpen worden eens per jaar door vrijwilligers onder handen genomen. Er worden onder meer nestkastjes opgehangen en bloembollen geplant. Waarom ik dat doe? Dat is om het hier wat leuker te maken, denk ik. En u bent vrijwilliger, waarom? Ik ben vrijwilliger omdat ik dat leuk vind. De werkzaamheden onder leiding van Landschapsbeheer Zeeland zijn gericht op het herstel en het behoud van het cultuurhistorische en ecologische karakter van de begraafplaats.
Ja, als je in het voorjaar komt, dan zie je nu ook al wel veel bloemen. Je hoort veel vogels. Er zitten egels, vliermuizen. Dus het is echt een kleine oase voor de natuur. Zeeuwse kinderopvangorganisaties vinden het een slechte zaak dat de ouders volgend jaar meer moeten gaan betalen. De kosten zijn volgend jaar fix hoger, maar ouders krijgen geen extra geld van het Rijk, terwijl dat wel beloofd was. Den Haag zegt dat het de extra compensatie niet geregeld krijgt. De kinderopvang in Zeeland zal de hogere kosten voor een deel zelf opvangen, maar ook voor een deel doorberekenen aan ouders. Ze vinden dat een grote teleurstelling. De opvang zou toegankelijk moeten zijn voor alle kinderen, zeggen ze. En hoog bezoek vandaag bij een ouderencomplex in Wemeldingen. De Sint met zijn Pieten kwamen langs met een zak vol snoepgoed en cadeaus. Oh, geweldig. Ja, dat is natuurlijk iets bijzonders, hè. Dat maak je maar 1 keer mee. Per jaar. Toch had de bijeenkomst een serieuze ondertoon. Zorgorganisatie Alevo organiseerde het bezoek omdat veel van deze ouderen eenzaam zijn. En ze vinden het gewoon geweldig dat Sinterklaas langskomt. En dat ziet u vanzelf ook. Ja, want hoe reageren ze als u binnenstapt? Is het niet spannend? Het is heel spannend. Ze reageren enthousiast, maar ook emotioneel. En dat is voor ons waar wij het ook voor doen. Dat de mensen het heel erg op prijs stellen. Deze Sint ging ook nog langs bij de locaties van Alevo in Ierseke en Capelle. En hij was natuurlijk op nog heel veel andere plekken vandaag. Dan naar voetbalclub Cornboys in Sas van Gent. Als die in het nieuws zijn, is dat meestal omdat ze niet al te goed presteren. Maar dit keer is dat anders. Ze hebben namelijk maar liefst 5 nieuwe spelers opgenomen in de selectie. Het zijn Oekraïense vluchtelingen. Een paar maanden geleden vluchtten 5 mannen met hun gezin uit Oekraïne. En wonen zij nu in een oud bejaardentehuis in het dorp. Sinds dit seizoen staan ze op het veld bij Cornboys en de mannen zijn echte aanwinsten. Ik kan wel echt zien dat ze gewend zijn om te voetballen, want ze weten waar ze moeten staan, positioneel gezien. Dus wij kunnen ook eigenlijk best wel veel van hun leren. Het is toch een andere cultuur, voetbalcultuur, dan dat het hier is. We don't understand language, Dutch language, but we understand football language. And it's a little bit better for us. Ja, wij zijn toch wel een beetje fier als kleine vereniging dat we die jongens toch de kans kunnen geven om hier terug een beetje hun leven op te pakken. Ze komen hier 2 dagen op de week trainen, wedstrijd. Dus ze zijn echt wel in de vereniging opgenomen als volwaardig lid. En als je dan ziet hoe die jongens dat allemaal oppakken, ondanks de ellende dat in hun eigen land allemaal aanwezig is op het moment. Ja, dat is ongelooflijk. Je ziet voor de ploeg ook, ze vangen ze heel positief op. Ze doen al hun best. Het zijn ook allemaal aanwinsten. Je ziet dat ze ook op niveau gevoetbald hebben in Oekraïne. En daar profiteert de club nu van. Het eerste elftal is niet gewend om veel te winnen, maar met deze ervaren spelers gaat het voetbalniveau omhoog. Ze lezen het spelletje eigenlijk al veel sneller dan wij dat doen. Maar doordat hun sneller lezen, pakken wij het ook weer op en zo proberen we elkaar een beetje te vinden. We hebben 2 middenvelders erbij en de andere jongens zijn verdedigers. Maar als je dat ook ziet hoe ze de duels aangaan, bij balverlies omschakelen, het kantelen. Ja, dat doen ze gewoon uitstekend. Je kan ook zien dat die jongens op een bepaald niveau gevoetbald hebben in hun land. Dus dat is zeker van toegevoegde waarde. En die jongens die zeggen dat allemaal op gelijk als spons. En dan gaan ze ook mee aan de slag. En ja, het valt goed nu op het moment, het balletje. Dus, ja. Are you better or are the Dutch guys much better? Dutch guys better, I think. Really? Yes. Captain. Altijd erg bescheiden. De Oekraïners worden ook aangemoedigd door hun eigen familie langs de lijn. Maar het is niet altijd even makkelijk voor de vluchtelingen. Ze spelen ook niet elke wedstrijd even goed. Want als ze slecht nieuws krijgen vanuit hun land, ja, goed, dan zie je dat ze met de kopjes naar beneden lopen en dat ze niet 100% meer de gedachten erbij zijn. Dus dan roep ik ze altijd even bij mij en dan heb ik altijd even een persoonlijk gesprek. Dus als aanvoerder ben je wel blij met deze versterking? Wij zijn niet alleen ik, maar gewoon heel Cornboys zijn er wel zeker blij met de gasten, ja. Het was een grijze maandag met verspreid wat regen en motregen. Het was ook nevelig en vooral door de zwakkere wind wel veel zachter dan afgelopen weekend. Morgen dan blijft de meeste kans op een bui in de kustgebieden, maar de zon kan ook even doorbreken en het wordt dan 6 of 7 graden. En daarmee is Zeeland nu weer rond en wens ik u nog een hele fijne pakjesavond.